Retreatboen KNSB en sportkoepel NOC-NSF hebben Almere voor eerst onwierst als locatie voor de nieuwe nationale topretreathal. Daarmee vis je Tialf op het Jereveen en Zoetermeer achter het net. De provincie Friesland neemt het besluit van de KNSB in eerste reactie een historische flater. De politie en provinciale wettensteert binnen druk met controles op het wetter. Zouden we vooral een soort ban in te rappe bootseizoen houden. Opvallend is ook het gruttelboorden met wat erachter, bij gelijk zijn binnenbaan dat vaak bannie zitten. De politie zocht dit als wetterskiën en daar staan hege boetes op. De omzet van fietsenfabrikant Axel Groep is in het eerste jaar van 2013 met 13% omheen gegaan. Met name elektrische fietsen blijven populair. De omzet daarvan ging met haast een tredde omheen, vooral in Nederland, maar ook in Duitsland. De onderzoekscommissie die het onderzoek dient had naar de gang van zaken bij sportclub Jereveen zal de uitkomsten bekend maken. De commissie komt boven dat met een advies over hoe de organisatie eruit zien moet in de toekomst. Jonnen vannacht stevige buien, het wordt tussen de zontje en 19 graden en er kan mist ontstaan. Morgen zoel, warm waar, tussen de 24 en 28 graden. Er is de hele dag kans op zwieren tongerbuien.